Ja, ik ben een topper, ik ben in vorm. Om 10 keer niet? Oh, die ook niet, dat kan weer. Nee. Nee. We beginnen, jongens. Nou, dit is een groep die lid is van Spelend Sporten. Mensen met een verstandelijke beperking. En er zitten een paar autistische volwassen mensen zitten ertussen. Nou, wij zijn in 1982 hier komen wonen in Leeuwarden. En toen hoorden wij van Spelend Sporten. En toen wou mijn zoon, die wou graag op Spelend Sporten. Toen werd ik gevraagd, wil jij als vrijwilliger bij Sjoelen komen? Nou, ik zei prima. Nou, zodoende. In totaal doe ik het al meer dan 25 jaar. 110 hè? Dan zie je wel dat ik in vorm ben. Ja, hartstikke goed. Wat is Gerry voor een vrouw? Een hele lieve vrouw. Ja? Ja. Daar ben je zo lang bij Spelend Sporten. Toen ik begin kwam ik bij Spelend Sporten. En ik vind het nog steeds leuk. Ja, wat gebeurt hier? Oh, als het niet erin gaat, krijg je gewoon je kaart. Rode kaart? Ja, Bij het Sjoelen? ja. Dat is toch alleen nog bij het voetbal, Sa? Nee hoor. Nee. Nee. Je bent wel streng. Ja, ben ik ook. Ben ik ook. Maar je vindt het wel heel leuk. Ja. En wat maakt het zo leuk dan? Sjoelen. Wat maakt het voor jou zo leuk dat je het nog altijd doet? Nou, het enthousiasme. Dat heb je net ook kunnen zien. Het enthousiasme van de deelnemers en het vertrouwd zijn. Ze kennen me nou zo lang, dus het is verhalen vertellen, hè, wat ze beleefd hebben. En verder, ik vind het zelf zo leuk. Ja, ik vind het zelf hartstikke leuk. Ik wel redelijk op leeftijd als ik dat zo zie, zo mooi. Ja, ik ben januari 80 jaar geworden. Ja, sure. Ja. Nou, 102. oh, dat is minder dan de eerste keer. Ja, maar dit is wel een goede score. Ja? Ja. Ik heb ook allemaal bekers dus staan van de eerste prijs van het Sjoelen. Dus als ik weer een beker win, dan ben ik de kampioen. Dus dat is wel echt een topper. Ja, ik ben een topper, ik ben in vorm. Ik ga op de 300 heen. Ja? Ongeroepen. Straks word ik 120. Wat is die tactiek dan? Nou, dat zeg ik niet. Daar hou ik voor. Maar die tactiek, dat zit hier in mijn hoofd. Maar ik vind het Sjoelen het leukste om de prijzen te winnen. En voor de gezelligheid. Gewoon heel sfeer, toch? En vooral die Geert, of zo. Die kan wel praten. Die is toch wel een beetje bop uit. hè? Ja, nou ja. Ik heb op een preekstoel. De 17 punten. Ik ben erg blij, dus ik zei al, ik ben in vorm en dat heb ik even goed gedaan.